duurzaam bouwen. Het is een modewoord. Maar in Limburg zijn we dankzij het Klimaatparlement van de provincie Limburg wel een voortrekker. Zo bouwt de Stebo een nieuw kantoor, volgens de strengste regels van duurzaamheid. We hebben die lijn van duurzaamheid dan ook trachten door te trekken door enerzijds te werken met LED-verlichting en T5-verlichting, wat dus bijzonder energiezuinig is, en dat gecombineerd met aanwezigheidsdetectoren en daglichtsturing. Dus daarmee bereiken we een heel hoog comfort met een heel lage energiebehoefte. Hier kun je eigenlijk sowieso alle lichtknoppen besturen, maar dat kan even goed vanuit uw smartphone, want dat is gewoon via een internetlink. Kun je eigenlijk heel het gebouw gaan beheren. Daarnaast wordt voor 80% van onze waterbehoefte eigenlijk voorzien via de recuperatie van regenwater voor de toiletspoeling enzovoort. En zorgen we ook dat het overtollige regenwater wat we niet recupereren en niet nodig hebben, ook lokaal geïnfiltreerd wordt, zodat het niet noodloos wordt afgevoerd via het gebruik van zoveel mogelijk doorlatende materialen, verhardingen, en door het groendak op het platdak. Dus we hebben twee luchtgroepen, twee ventilatiegroepen. De ene groep is met een vast instelbaar debiet voor de kantoren, omdat je daar ook een vast aantal medewerkers hebt die daar gaan werken. En de andere groep die dient voor de 3 vergaderzalen, want eigen aan een vergaderzaal is dat er kan niemand zijn en dan hoeft het ook niet te ventileren, of er kan 100 man zitten en dan moet het natuurlijk erg ventileren. Ook de Limburgse Hogeschool PXL wil een leidende rol spelen om iets te doen aan het milieu. Ik denk dat we op verschillende manieren geëngageerd zijn. Wij leiden jongeren op en we willen die jongeren natuurlijk milieubewust opleiden. Bijvoorbeeld binnen ons departement PXL Tech, waar de opleiding elektromechanica is, werken we aan een project rond energie-efficiënte machines, waar ook studenten mee betrokken zijn. We hebben ook een opleiding duurzaam bouwen, waar de studenten ook betrokken zijn, hoe ze op een duurzamer manier kunnen bijdragen aan het bouwen natuurlijk. Nu, binnen onze hogeschool willen we dat natuurlijk ook structureel in onze gebouwen toepassen, omdat wij daar een voorbeeldfunctie hebben naar die jongeren toe. De laatste 2 jaar zijn we daar sterk mee bezig geweest. Onder andere hier op het dak van het studentenrestaurant van de Hogeschool PXL hebben wij in totaal 1700 zonnepanelen gelegd, samen met 3 andere gebouwen. En die leveren in totaal toch ongeveer 30-35% van onze energiebehoefte. We hebben daar een 11-tal verdiepingen en op elke verdieping hebben we 6 armaturen vervangen door nieuwe energiezuinige lampen. En bovendien hebben we die nog eens aangesloten op bewegingsdetectie, zodat deze lampen niet meer 24/24 en 7 dagen op 7 branden, zoals in het verleden wel het geval was. Zowel Stebo als de Hogeschool PXL hebben een engagement aangegaan met de provincie Limburg in het kader van het Klimaatparlement. In de eerste plaats zijn we er als provincie om informatie te geven, om mensen door te verwijzen, partners bij elkaar te brengen die zoekende zijn en af en toe ook middelen hier of daar te gaan halen. Maar we vertrouwen er eigenlijk op dat de motivatie vooral uit hunzelf komt. En dat ze dat doen ofwel omdat het hen iets oplevert, en dat is heel dikwijls het geval, ofwel omdat ze zelf heel gemotiveerd zijn om iets te doen voor de toekomst van Limburg. Een energiescan is een 2 uur durend huisbezoek, waarbij een volledige gebouwschil, al de aanwezige apparaten en vooral ook het gedrag van de bewoner doorgelicht wordt. De Duolim-lening is een lening voor energiebesparende maatregelen, zoals het isoleren van uw dak, het vernieuwen van ramen en deuren, het vernieuwen van uw ketel. Het is een lening voor maximum €10.000 over maximum 5 jaar. De interest bedraagt 2% voor elke Limburger en 0% voor zij die eigenlijk een beperkt inkomen hebben of die recht hebben op een verhoogde tegemoetkoming voor de ziektekosten. Zij lenen dus eigenlijk renteloos. De aanvragers van zo'n lening die kunnen eigenlijk volledig op ons terugvallen voor het aanvragen van offertes tot en met eigenlijk het afhandelen van de premies. Op die manier wil de provincie een voorbeeld zijn in Europa, om van Limburg een klimaatneutrale provincie te maken waar het groen en goed is om wonen.